kijken naar een gloednieuwe bakken met Senna en Ivar. En als eerst, als we even naar Senna kijken en we zien wat ze aan heeft. Wat heb jij dan aan? Laat eens zien, ga eens gewoon staan. Kijk, hier staat bakken met Senna en Ivar. En als je even gaat zitten, wat staat er dan op je muts? Daar staat ook Senna. En wie heeft dat voor jou gemaakt? Tante Laura. Tante Laura, hartstikke bedankt voor het maken van de eerste merchandise. We gaan nog spreken over de rechten. Van bakken met Senna en Ivar. Dus je bent helemaal in stijl en helemaal klaar om te bakken. Wat gaan we vandaag maken, Senna? Een Pokémon taart. Ja, we gaan een Pokémon Pokéball taart maken. En daarvoor gaan we eerst een cake maken. Die gaan we afbakken en dan gaan we die cake versieren als een Pokéball. Dan gaan we weer beginnen met wat we altijd doen als eerste. En dat is... Boter. Boter, dat klopt. Het afwegen van alles. Nou, Senna, we hebben 200 gram boter nodig. Jij neemt daar altijd zo'n fijne tijd voor, hè? Het is wel even jouw zen-momentje. Nou, terwijl Senna dat doet, zal ik even vertellen wat we nog allemaal nodig hebben. We hebben dus boter nodig, we hebben eieren nodig, we hebben bloem nodig, we hebben bakpoeder nodig, vanillesuiker nodig, gewone suiker. En dan hebben we nog allemaal dingen om het straks te gaan versieren met nog een hele speciale toevoeging die ik nu nog niet laat zien, maar you wanna see this. Oké, is dat 200 gram? Ja. Weet je dat heel zeker? We gaan eens even checken. Zullen we hem even op de weegschaal leggen? Ik moet een klein stukje af, want het hele blok is 250 gram. Dit mag Senna opeten. Grapje. Je zou het nog doen ook, hè? Zo, we doen de boter erin. Dit gaan we even snel terug in de koelkast leggen, want anders is het straks gewoon een pak olie geworden. Het is wel bakken met Senna en Ivar, maar ja, Senna is natuurlijk veel beter in bakken dan dat ik ben. Want jij bakt natuurlijk veel vaker. Wat mag er nu in? Dat weet ik niet. Nou, we gaan er nu de suiker erbij doen. Dus je mag de suiker afwegen en dan mag die tot de 200. Want dit is eigenlijk van alles 200. Dus 200 gram boter, het is 200 gram suiker, 200 gram eieren, wat vertaalt in 4 eieren. En 200 gram bloem. Doe er maar bij. Ja hoor, mag nog veel meer bij. Even kijken naar de meter. Staat de meter op 200? Klein beetje bij. Hij is op 180. Goed zo, bijna. En nog een klein beetje. Nog 3 korrels. Zo, nou doe het er maar netjes in, zonder te knoeien. Gaan we dit alvast door elkaar mixen. Zo. En op hoeveel kilometer per uur gaan we dit keer? 1. Ik moet de kapper nog opdoen. Zo, dan deed je dat bijna fout, hè? Dat is dan bijna jouw schuld. Maar dit is 1, dat is wel een beetje langzaam, hè? En het volgende wat we erbij gaan doen, dat zijn de eieren. We zien heel vaak dat jij dat super goed kan met de eieren. 4 eieren hierin doen. De schilletjes, die mag je hierin doen. En waar komen eieren nou eigenlijk vandaan? Van de kippen. En waar bij de kippen komt die dan vandaan? Maken de kippen niet in de vuilnisbak. Wie nou geeft? En hoe maakt de kip die eieren dan? Oh, nou ze komt. Boven het glas. En doe deze ook maar in het glas. Goed? Goed plan? Het is eigenlijk een soort van kippenpoep. Ja, 4 eieren zitten erin. Oké, ik ga hem langzaam laten draaien. En dan mag jij 1 voor 1 eieren in doen. Dus niet in 1 keer erin gooien, maar eerst het eerste ei. Dan langzaam het tweede, dan de derde, dan de vierde. Ja, en stop. Ja. Dit gaan we nog eens een keer goed door elkaar mixen. Is dat wel lekker? Wil jij het misschien snoepen? Ja. Pas als het bloem erbij komt, dan wordt het lekker. Gaan we nu de bloem afwegen. We hebben 200 gram boter, 200 gram suiker, 200 gram ei. En nu gaan we 200 gram. Hier hebben we de bloem. Staat jou 200? Nee, we zijn nu bij de 100. Dus ik denk dat we over een half uurtje bij de 200 zijn ongeveer. Goed zo. We gaan het volgende erbij doen. Dat is 1 zakje bakpoeder. En dan hebben we ook nog vanillesuiker. Zullen we gewoon alles erbij doen? Wordt het extra lekker. Zo. Wordt het nog lekkerder. Gaan we er nog een druppeltje citroensap bij doen. Wil je hier een slokje van? Nee! Dit gaan we nog eens even goed stevig door elkaar mixen. En dan het allerbelangrijkste. Dan moeten we het natuurlijk eerst even Aflikken. Zo. Kijk hoe creamy. Zit hier iets?
Klein beetje maar. Oh, dat is het allerlekkerste wat er bestaat. Ik heb een idee. Alsjeblieft. Oké. Maar we moeten hem natuurlijk eerst invetten, zodat hij niet vast blijft zitten aan de onderkant. Maar we hebben daar een hypermodern bakspreetje voor. Dat ruikt lekker. Dat ruikt lekker. Dat ruikt naar haarlak. En dan gaan we de vulling erin doen. Wil je daarbij helpen of wil je dat aflekken? Dat aflekken. Ja, dat dacht ik wel. Zo. We verwarmen de oven voor op 140 graden en dan gaan we deze in doen. En dan moeten we deze een uurtje laten bakken. En dan kunnen we hem gaan versieren tot pokeballen. 1 hour later. Onze cake is gebakken en die ligt hier. En nu komt ons enorm speciale ingrediënt. Is de hagelslag? Nee, die doen we als laatst. Nee, we hebben hier een hele emmer met Nutella. Eerste laag, we gaan hem in 3 lagen verdelen, wordt een laag Nutella. Je hebt bijna je voet eraf, hè? Oké, nou dan gaan we zagen wie de wagen. Net wat die plank, gewoon net niet, gewoon, hè? Oh ja, kan zo doen natuurlijk. Dag! Kan jij deze tegenhouden? Hoppakee. We hebben een heel speciaal Nutella mes. Kijk hier met het logo van Nutella. Met een extra brede, ja, smeer. Het werkt trouwens ook goed voor smeerkaas. Maar ik wil proeven. Dus jij hebt van de week leren fietsen. Ja. En hoe ging dat? Goed, je moet naar voren kijken en je moet je trapper naar boven zetten. 1 voet op de straat en dan zo go doen. En dan ga je zonder zeilwieltjes fietsen. Oké, 1 tip aan iedereen die het moet bakken. Misschien is het slim om even de Nutella iets te verwarmen. Alsjeblieft. Dan gaan we deze laag er terug opleggen. Frambozenjam, die zit er bijna bij. Het is geen jam. Alleen als Pokémon er taart op zit. Oké, nou gelukkig er gaat nog een Pokémon taart op. Senna, wat is jouw favoriete Pokémon? Pikachu. En waarom Pikachu? Wat is er mis met een goede Pidgey? Of een leuke Rattata? Ik hou niet van Rattata's. Hou je niet van Rattata's? Waarom niet? Dat stom is. Ik wil wel een knuffel Rattata. Een knuffel Rattata. Uh-huh. Nou, wie weet krijg je die ooit nog. Zo, dus de tweede laag zit erop. We hebben hier witte glazuur, want ja, natuurlijk het onderste gedeelte van de Pokéball is wit. Dus dat gaan we er als eerste over doen. Heb jij ook Pokémon Go gespeeld op je smartphone? Nee. Wil jij graag een smartphone? Ik moet dit soort dingen ook door Senna laten doen. Als ik het zelf probeer, dan gaat... We gaan de glazuur erop doen. Het lijkt een beetje op mayonaise. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Bakken met Senna en Ivar. Hoe vinden jullie de taart geworden? We hebben ons best gedaan om hem niet te verpesten. Vond je deze video nou leuk? Wat moeten ze dan doen? Een duimpje omhoog. Een duimpje omhoog. En vergeet ook nog niet even een reactie achter te laten met wat wij volgende maand moeten bakken. En dan zien we jullie hopelijk weer in een volgende Bakken met Senna en Ivar. Hagelslagregen!